Heel veel mensen die kennen de bierstijlen dubbel, triple. En degene die daarvoor zit, voor heel veel mensen, is de blond. Ik heb als vaker tijdens bierproeverij ook de vraag gehad, maar als er een dubbel is en een triple, is er dan geen enkel? Nou, eigenlijk zijn er heel weinig brouwers, en heel lang waren er volgens mij geen brouwers, die een bier brouwden die ze echt gewoon duidelijk een enkel noemden. Nou, een aantal brouwers zijn ermee begonnen, ook een wat grotere brouwer, Hertog Jan. Die heeft in de traditie van dubbel en triple ook nu een enkel. En zoals ze zelf zeggen, lekker toegankelijk speciaal bier, blond, fris en licht hoppig. 4,7% past ook een beetje mooi in de trend die je nu ziet van weinig alcohol in bieren of helemaal geen alcohol in bieren. Hertog Jan heeft dus in die traditie van een dubbel en een triple een enkel gebrouwen. Wel een blond bier. Maar de meeste Belgische blonds die zijn in alcohol wat zwaarder. Dat is deze dus niet. Nou, je ziet inderdaad meteen dat het een mooie blond bier is. Met een mooie lichte witte schuimkraag. Even de kleur. Kijk, het is echt een mooie blonde kleur met een witte schuimkraag. Ik moet wel zeggen dat ik de schuimkraag wel wat ongelijkmatig vind. Dus dat is wel iets wat een beetje opvalt. Je ruikt een hele duidelijke, lekkere, frisse hopgeur. Echt dat je wel gewoon zin krijgt. Weet je, het is een beetje lekker weer om hier een goede slok van te nemen. Nou, vooral hop en lekker iets frissers. Wat je proeft is iets heel lekker fruitigs, fris, een beetje citrusfruit. Er zit een hele mooie hop in, die er gewoon zo lekker onderdoor fietst. Waardoor je uiteindelijk een heel mooi, vol, fris bier krijgt. Dus het is wel een volle smaak, maar ook wel juist heel fris. Dorslessend. Net een beetje lekker pittig in hop. Het is echt gewoon wat meer als alleen een pils. Gewoon wel smaakvoller vind ik, maar drinkt wel heel makkelijk weg. Ik moet zeggen, het is eigenlijk een heel erg goed gelukt bier, vind ik zelf. Anderzijds had ik ook niet anders verwacht van Hertog Jan. Echt wel een biertje wat ergens ook wel past in die traditie van de dubbel en de triple. Mooie, fruitige, smaakvolle bieren. Maar deze is wat lager in alcohol, drinkt het makkelijker weg. En is echt vooral fris, wat ik zeg, van citrus en een beetje zo'n mooie hop ondertoon erin. Dit is echt wat mij betreft een van de mooie zomerbieren die er nu zijn. Tegen de tijd dat het weer een beetje slechter weer gaat worden, dan ga ik het nog een keer proeven. Maar zeker voor dit jaargetijde is die wat mij betreft gewoon helemaal top. Ja, ik ga hier echt nog even van genieten. De Hertog Jan Enkel. Top biertje.